Sanne. Goed, de jury heeft de groep aan zich voorbij zien trekken. Heeft een eerste indruk opgedaan. En wij gaan kijken naar de individuele beoordeling van de nummer 80. Van Teun 505, moeder is Ster van Bikkel 74. Dan catalogus nummer 84 is een merrie met voldoende jeugduitstraling, die een voldoende sprekend hoofd heeft. De hals die zou wat verticaler gesteld mogen zijn. Merrie beschikt over een sterke bovenlijn, een lang kruis die iets hellends aandoet. Achterbeen heeft voldoende, het beenwerk heeft voldoende kwaliteit. De stap is opvallend goed, schrijdend. In de draf heeft ze voldoende techniek, zou ze iets meer schoudervrijheid mogen tonen. Deze merrie wordt vandaag opgenomen in het stamboek en ster verklaard met een tweede premie.
Yes. En u mag er een applaus voor geven. Ja, klopt. In deze rubriek hebben we een paar nog meer rasuitstraling zou kunnen hebben, met name uitdrukkingen in het hoofd en iets wat horizontale hals. Reina. Is voldoende gebouwd. Hij heeft een lang gelijnd daarin. Kruis is volledig misschien ietsje gaan vellen. Beenwerk is voldoende hard en droog. Ietsje goed in het achterbeen. Stap is zeer ruim, actief en goede kwaliteit. De draf zien we een mooi achterbeen, voldoende oprichting erin, goede houding. Het paard wordt vandaag sterk met een greepprint. Wat is dit? Oh, braaf. She is scared. Ik ben het kasteel. Reina. Nummer 98 nu, Reina van de Gonga-Wielen, is van 23 april. Vader is Nane 492. Moeder is Ster Sport AA van Tjalbert 460.
En dan komt er best een beetje zo. Hey! Goeie. Man! Hey! Het boekje net. Dat ja. Nummer 119. Het zou in het hoofd wat edeler kunnen. Met name de romprichting, derwaarts gebouwd is. De bovenlijn zou iets sterker kunnen. Beenwerk is voldoende voor kwaliteit. Ja. 21. Doekse, rasuitstraling, ietsje onderhals, goede bovenlijn, iets minder afhellend kruis zou een paar dik bestaan. Beenwerk is voldoende harde kwaliteit. De stap is ruim en actief en de draf is goed gedragen met een krachtig achterbeen. Krijgt ook een uitnodiging voor de straalkeuring. En op kop geplaatst in deze week is catalogus nummer 98. Merrie met voldoende jeugduitstraling. Merrie die rassig is, die zeer evenredig gebouwd is, met een goede voldoende kruisligging, misschien iets meer lengte. De stap is voldoende. De draf heeft veel zweefmoment en voldoende oprichting. Deze merrie wordt ook opgenomen in het stamboek en sterk verklaard met een tweede premie. Gefeliciteerd. En wij gaan op kenbaan 1 verder, dames en heren, met rubriek nummer 9. En in baan 2 zien we zo, nadat de eerste ronde van dit viertal heeft plaatsgevonden, rubriek nummer 6, 102 tot met 108. En we zien al 124 in de ring hier. Jente van Veldzicht. Ja, ja. Hey, Sanne. Hey, goed dien, hè? Hey, goed zo. She's a star mare now. Hey, goed zo. Reina. Hey. Hallo. Hey. Oh. Hey. Hello. Hey, Reina. Also a star mare. Yay. Goed zo. Kiss me nog? Do you remember me? Eerst. Goed zo. Reina. Sanne en Reina. Een succesvolle keuring weer dit. 22e, 2 stemmerries. Yes. Sanne en Reina. Ja, heel goed. Sanne en Reina. Luna